Ik heb ook nog een cd'tje binnengekregen van Jordi Swillens. En die had het vorig jaar, De Valkenberg Slagersfestival gewonnen met Teun, met de schuiftrombone. Ja, met de schuiftrombone. Ja. En dit jaar deed er met aan de Vastelavondsliedjesconcours, Limburgs Vastelavondsliedjesconcours. En vanaf 19 januari kunnen er nu een stembiljet invullen. Ja. En dat komt te staan in de Dagblad de Limburg, het Limburgs Dagblad, Heuveland Actueel. En dat kan natuurlijk ook via de website, zal ook nog wel een mogelijkheid zijn. Luister in ieder geval voor de halve finale op 24 januari is dat. Op L1 Radio van 10 tot 12. En als we allemaal op jou die gewoon stemmen, dan mogen we meedoen. Hè. Zeker, moet voor allemaal doen. Moeten we allemaal doen. Zo'n ras-echte artiest, de jong. Ja. Die zoveel ondersteunt wordt door zijn ouders. Ja, die steunt helemaal achter de jong. Ja. Als hem dus gewoon vol overgave. Ja. Het weet je, het boom. Paaf, super gaaf. Ja, dit is gewoon een klasse wat de jong deed. En ik denk dat er is een afvallige Burgse jong vanuit het Houtemse. Ja, dan moet voor allemaal pal achter gaan staan. We moeten gewoon zorgen dat de jong op zijn mens in de finale komt. Ja, chef, zo van even gewoon luisteren ter een leuk internet zo. Boom, paaf, super gaaf. Ja, de carnaval komt ook in aantocht. Ja. Jordi Swillens met boom, paaf, super gaaf. Daar gaat hij dan. De held van carnaval. En als het paaf, super gaaf, hou maar op die trommelaar. Boom, paaf, super chic, die trom is magnifiek. Boom, paaf, super gaaf, hou maar op die trommelaar. Boom, paaf, super chic, die trom is magnifiek. En de vonken springen raad, dat vind je weer zo chic. Boom, paaf. Boom Paaf, Jordi Swillens met Boom Paaf, supergaaf. In Dagblad de Limburger, Limburgs Dagblad Heuveland Actueel. Daar kunnen we de bon in te storen, de kinderen erop stemmen. Allemaal op Jordi Swillens stemmen. Daar gaat de jong mee doen aan het Limburgs Vastelavondsliedjesconcours, hè chef? Natuurlijk, we moeten in Valkenburg gewoon samenwerken. De jong de eer toegeven die hem toekomt. Het is gewoon een ras-echte artiest. Ja. Daar moeten we van gaan, gezamenlijk.